Hallo iedereen, welkom terug bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik deze gloednieuwe machine maken die eigenlijk een vuurbal kan doen. En ja, wat ook logisch is dat het vuurballen schiet. Ja, qua logica. Dus ja, je hebt dus eigenlijk, je hebt de ene ding is nodig. Je kan eigenlijk aanpassen, eigenlijk beter die arrow kan aanpassen naar de vuurbal. Maar laten we zeggen dat dit gewoon de vuurbal is. Je klikt één keer met je rechtermuisklik. Ja, nu zie ik dat ik twee pijlen heb, ja, maar als je survival bent, wordt er één pijl afgenomen, waardoor, ja. Dus je stumpt dus eigenlijk een vuurbal, dan is eigenlijk een slayer meteen, en dan gaat hij ergens worden gelanceerd, en dan, boom, explodeert hij. Ja, niet meer dan dat gewoon normaal kan doen. Het heeft nog redelijk veel, ja, tijd in beslag genomen, maar ik heb ook wel inspiratie genomen van een andere video die ik ook wel in de comments ga zetten. Oh, geen idee. Dus dan jeps, doe je al die arrows weg. Dus ja, ik ga proberen de commands in de description te zetten. Dus, of ja, in de comments. Of ja, nee, description. En nou ja. Dus eerst zeg ik, had hij ja. Eerst bij mij had hij eigenlijk kijken. Of ja, bij iedereen die in deze server zit. Maar ja, ik ben maar helemaal schoon. Als je met meer dan een server zit, gaat dat bij iedereen werken. Dus als iedereen. Of ja, je bekijkt bij iedereen apart of wat er één iemand een pijl bij heeft. En dan is eigenlijk, gaat hij zeg. Bij iedereen die een pijl bij heeft, gaat hij dan zeg deze command uitvoeren. TP. En dan is eigenlijk, gaat hij gewoon kortom. Alles dat is eigenlijk de naam AS heeft, gaat hij zeg eigenlijk TP naar ja, jezelf. Degene die de pijl vast heeft, dan is eigenlijk. Had hij hier denken kijken of wat hij dus een pijl vast heeft. Want hij moet eerst een pijl vast hebben. Oké, okay. Als ik nu dit doe, die armor stand die in mij stond. Want nu staat ook iedere keer de armor stand in mij. Die pakt dan die pijl van me af. Waardoor dat hij natuurlijk ook, ja. Dus dan is eigenlijk, had hij hier kijken of hij zijn pijl vast, wat hij een pijl vast heeft. Dat, en als hij een pijl vast heeft, had hij eigenlijk. Ja, had hij eigenlijk die arme stand killen. Is eigenlijk, ja, doden. Maar is eigenlijk. Had, hier is eigenlijk, heeft hij zelf dan terug een arrow. Wat aanzien dat hij arrow dan af heeft. Snap je? Ja. Dan hier. Execute hij dat. Op de plaats waar dat. Elke persoon staat, of ja, een persoon staat, dat boeit niet aan, in principe welke persoon, maar dat staat hier in deze command, mbt, select het item, is kortom. Welk item wat hij vast heeft, als er iemand een pijl vast heeft, dan is eigenlijk, had hij bij die player, had hij een vuurbal, summonen, ja, spawnen. En snap dat ik bedoel, of ja, één hoger, dus kortom één boven mijn hoofd. Dan zeg ik, heeft die custom MBT data van explosion power 6B. Die 6 kan je aanpassen, dan sta je voor 3, dan gaat de explosie kleiner worden en al. Ja. Hier zeg ik, summt hij dan die armor stand terug, maar ja, hij gaat weg, dus hij moet wel teruggesummend worden. Slash summon Minecraft armor stand, dus kortom, ja, hij gaat een armor stand summonen met de NBT data. Dus je gaat automatisch ja, naar huis gaan, maar dat boeit in principe niet, want die wordt terug getypeerd naar jezelf. Een custom, nee, heeft dus eigenlijk een custom naam, dat is die AS. Hij is invincible, dus, of ja, invisible, dus je kan hem niet zien. Hij heeft armen. Hij heeft geen gravity, dus je gaat niet naar beneden vallen. Ja, ze zijn, dit hier is repeat, always active, unconditional. Chain always active unconditional. Chain conditional always active. Chain conditional always active. En chain conditional always active. En dan kom je dit hier tegen. Dus boom. Jups. En trouwens, deze command kan je nou aanpassen naar van alles. Als je stel je voor wilt doen dat je snelheid krijgt of zo. Ja. Dat is eigenlijk nog heel tof om mee te spelen te zijn. Ik ga niet te veel ideeën geven, want eigenlijk is het jullie bedoeling om meer dingen hiermee te doen. Hopelijk zie ik je dan terug bij de volgende video. Ciao.